Iedereen zat inmiddels in de kring. De stem van juf klonk voorlopig gewoon. Jullie zitten nu bijna een half jaar bij mij. En al die tijd is er gedonder over dat stomme voetballen. Nou, stom, protesteerde Joep. Sorry, zei juf Ina. Dat moet ik niet zeggen. Maar ik hou nu eenmaal niet van voetballen. Altijd geharrewar, altijd die gemene trucjes. En op de televisie maken ze helemaal een potje van. Kan het ook zonder ruzie? Joep knikte. Ja, juf. Als die meiden niet meedoen. Eerst ontplofte Akkie, daarna Elise, Tamara, Annemieke, Nielgen en Christel. Discriminatie! Die jongens zijn hier toch niet de baas? We pikken het niet. Het trapveldje is van ons allemaal. Die stomme jochies maken ruzie, wij niet. Christel schreeuwde het hardst van allemaal. Juf, je moet de jongens gewoon verbieden om op het veldje te komen. Dat lieten de jongens niet op zich zitten. Christel is echt gek, riep Patrick. Voetballen is een mannensport, schreeuwde Franklin. Ga met jullie Barbie spelen, riep Arno. Ibrahim was bovenop zijn stoel geklommen en gilde met hoge stem. Weg met de meiden, leven de jongens! Juf Ina zei niks en keek alleen, maar haar blik zei genoeg. Donder en bliksem. Dat had meteen een kalmerende werking op de groep, want iedereen werd stil. Op Ibrahim na valt Diesel nog te springen op zijn stoel. Leven de jongens, weg met de meiden! Verder kwam hij niet, want toen keek hij recht in de ogen van de juf. Het leek of hij ter plekke bevroor. Met zijn armen in de lucht bleef hij stokstijf staan. Akkie en Elise schoten in de lach. Ibrahim liet langzaam zijn armen zakken. Ik bedoel, de hele groep lag in een deuk. En zelfs juf Ina keek weer vrolijk. Brammetje, ga je nu weer zitten? Vroeg ze niet onvriendelijk. Ibrahim, die door de kinderen en de juf meestal Brammetje werd genoemd, omdat hij de kleinste van de klas was, plofte met een doffe dreun op zijn stoel. Ja juf, ik zit al. Fijn zo, dan kan ik eindelijk ook eens wat zeggen. Dit is jullie laatste jaar hier op school. We gaan nog met elkaar op kamp, maken samen een afscheidsmusical. Onze school bestaat binnenkort 25 jaar. Maar de jongens, onderbrak Akkie haar. Juf Ina deed net of ze het niet hoorde. En er staan nog veel meer leuke dingen op het programma. Dus wil ik graag dat iedereen van nu af aan zijn best doet om het een beetje gezellig te houden. Wie heeft daarover iets verstandigs op te merken? Laurens stak zijn vinger op. Juf, ik denk dat sommige jongens het niet kunnen hebben dat Akkie hartstikke goed kan voetballen. Dus ze zijn misschien jaloers op haar. Tamara, die naast Laurens zat, gaf hem een por in zijn zij. En op Tamara, want die is ook goed, voegde Laurens er gauw aan toe. En op de andere meiden. Annemieke giechelde. Ik kan niet eens voetballen. Joep protesteerde. Ik jaloers? Helemaal niet. Ik wel, zei Laurens. De hele groep staarde naar Laurens. Iedereen was altijd weer verbaasd over zijn eerlijkheid. Sommige kinderen vonden het wel een beetje uitsloverig. En Joep siste tegen zijn buurman. Psst, daar hebben we Laurens met het gouden hartje weer. Annemieke, die aan de andere kant van Joep zat, fluisterde. Maar hij heeft wel gelijk, jullie zijn jaloers.